Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio. En samen zijn we Gebroeders Wolf. Vandaag hebben we een nieuwe aflevering. Een nieuwe aflevering en dat is met niemand minder dan... Sig Michael. Je kan hem kennen van TikTok, Insta, Snapchat, YouTube. Die man doet dingen, sketches, lachen, stereotypes ouders, Antilliaanse ouders. Het enige wat ik kan zeggen is, vergeet niet te abonneren nu. Ja? Oké. En dan wens ik jullie een veel kijkplezier. Veel kijkplezier. Zie Michael, thanks dat je bij ons wilt instappen, dat is broer. sowieso normaal. Ja man broer, thanks man. Yeah. Waarderen het. We beginnen bij jou ook gewoon zoals bij iedereen. Zie Michael, wat voor jongen is dat? Of wat voor man is dat? Eigenlijk, ik ben echt een luie guy hoor. Ik ben niet zo echt een luie guy. Ik wil zo min mogelijk doen, je weet toch. Maar ik doe wel heel veel. Gewoon puur omdat ik wel een guy ben die wel heel veel wil bereiken en zo. Ja. Ja. Op welke momenten ben je lui? Altijd broer. Gewoon altijd broer. Eigenlijk broer. Ik wil echt niks doen hè. Dus het liefst wil ik echt niks doen. Maar daarom werk ik heel hard gewoon puur om uiteindelijk ook echt niks meer te doen. Ja. Is dat in je DNA? Is dat een Antilliaanse iets? Nee man broer. Iedereen om me heen zijn wel werkers man. Dat is misschien ook de reden waarom ik ook gewoon... Is dat nu of altijd zo geweest? Altijd al zo geweest? Ja? Ja man. Toen ik iets jonger was, was het iets erger dan nu, maar toen deed ik echt niks hebben. Op een gegeven moment, dan weet je wat, maar we nostra. Ja. Ja toch, we moeten door. Zo doen man. Hoe ziet het jouw dag indelen eruit dan? Nee. Als je echt niks wil doen. Als ik echt niks, ik heb geen keuze. Bijna elke dag gewoon, ik word wel gewoon vroeg wakker, dus 8 uur zo, max. Dan ga ik eerst met mensen bellen en zo dingen regelen. Daarna kijken welke afspraken ik heb om te doen. Ja. Eten en zo en dan ga ik gewoon weer, dan ga ik gewoon door. Om 12 uur ben ik meestal gelijk uit huis gewoon. Hoe ziet een ontbijt van Sig Michael eruit? Gewoon troep man, gewoon... Een snelle cornvlees? Nou, avondeten van gisteren man. Ja man. Ik eet warm in de ochtend. Ja broer, ik eet warm in de ochtend broer. Altijd. Yes, sir. Ben je hier opgegroeid? Ja en nee, ik ben opgegroeid op... Kijk, ik ben geboren in Gouda. Daarna ging ik naar Dordrecht, als het goed is. Daarna toen ik echt heel jong was, ging ik naar Cura. Ja. En ik woonde daar zo misschien net, ik denk 4, 5 jaar zo. Ja. En toen kwam ik hier weer terug. Dus een beetje van allebei. Oké, ja. Wat heb je meer? Nederlandse eigenschappen of Antilliaanse eigenschappen? Ja, sowieso wat die Nederlandse eigenschappen denk ik. Ja, die heb je meer? Ja, ik denk het wel. Nederlanders zijn niet leuk hoor, gewoon. Ja, dat is waar. Noem eens 2 eigenschappen die je vindt, die bij jou past, zeg maar, Nederlandse eigenschappen. En 2 Curaçaose eigenschappen. Jullie komen met de vragen bro, ik weet wel hoe. 2 Hollandse eigenschappen en anti-eigenschappen. Ja. Ik denk aan anti-eigenschappen, zo ik wil altijd te laat, dat wel man. Ja? Ja man, dat is sowieso 1, 2 eigenschappen. Ik weet echt niet man, het is echt niet man. Moeilijk man. En je Nederlandse eigenschappen? Eet je elke dag om 6 uur? Nee man, ik eet gewoon avond man, ik doe daar gewoon wanneer 11 uur? Gewoon, als ik thuis kom dan eet ik man. Ja, want dat is meestal laat gewoon. Ik ben zeg maar die guy rond 12:30 ga ik nog even koken, dan ga ik eten rond 2 uur s'avonds. Ja toch, ja. En... Ben je iemand die snel aan je omgeving kan wennen? Want je zegt je bent in Gouda geboren, opgegroeid, daarna naar Dordrecht, je bent naar Cura geweest en nu ben je weer terug in Nederland. Ja, ik kan dat wel, maar ik heb dat wel moeten leren man. Ja? Ja man, ik heb op heel veel verschillende plekken gewoond en zo, ook niet altijd thuis. Ja. Dus, ik woonde zeg maar gesloten inrichtingen en zo. Oké, ja. Dus ik woonde op heel verschillende plekken. En ja, op een gegeven moment raak je daar gewoon aan gewend. Ja. Dus
mij is het wel makkelijk. Het is makkelijk wennen voor jou aan je omgeving. Ja, man. Wat is het verschil voor jou qua Cura en Nederland? Heb je dat gemerkt? Hier is veel, ja, gewoon voor mijn gevoel is hier zo alles meer geregeld. En zo, je krijgt ook meer in handen, zeg maar. Gewoon, zeg maar. Ja. Cura moet je wel echt wel zelf kijken hoe je het doet. Dat is wel iets wat ik echt heb gemerkt. Cura moet je zelf rennen, lopen, weer dingen van elkaar te krijgen. Ja, maar hier eigenlijk, kijk, als je als een standaard doet leven hier, dan hoeft dat niet echt. Want dan is alles al, zeg maar, voor je voorgekoud. Maar als je echt iets anders wilt, iets different, moet je wel gewoon veel harder ervoor werken. Dat heb ik wel iets van. Toch is dat raar, toch? Dat mensen daar sommige mensen dan toch lui zijn. Ja. Niet. Terwijl je daar moet rennen om meer dingen op orde Ja, te krijgen. juist, ja, ik weet het ook niet, man. Nee, niet iedereen is lui daar. Hè. Nee. Niet iedereen voordat we opeens wensen voor ons krijgen. Ik ben niet lui, hoor. Er zijn veel werkers, dat wel. Maar ja, heel veel mensen die, ik denk omdat ze niet, zeg maar, meer hebben, dat ze niet echt iets zoeken om iets te doen, denk ik. Je weet het. Om anders te doen. Sommigen. Hoe ben jij zelf opgegroeid? Met moeder en vader gewoon? Met moeder. En dat ook niet eens altijd. Het was meer gewoon moeder. Mijn moeder was wel altijd voor mij, maar het was ook uiteindelijk gewoon zo'n moederliefde van. Ja. Zo ben ik opgegroeid. Maar zoals ik al zei, verschillende. Wat voor leeftijdscategorie praat je over dan? Toen was ik volgens mij vanaf mijn 11e tot en met mijn 16e. Zonder je moeder? Ja, man. Oké. Goed is wel. En wat deed dat met jou? Ja, maar er heeft veel dingen veranderd. Je gaat dan in plaats. Ja, ik weet niet. Ik was sowieso een guy, ik ging moeilijk naar scoren en zo, maar dan op een gegeven moment ga je helemaal niet meer naar scoren. Je gaat zeg maar niet. Ik ging zeg maar niet goed ontwikkelen, zeg maar. Ja. Wat je begrijpt. Omdat ik zeg maar. Ja, ik deed dingen buiten meestal. En dat is wat het zeg maar met me deed gewoon. Kijk, dat mijn ma weg was, dat vond ik niet echt. Aan het begin is het natuurlijk een beetje erg, maar dan je gaat wennen toch? Ja. En dan is het tenminste van oké, je accepteert het gewoon, dan ga je door. Maar ja, als je geen voorbeeld hebt of zo, dan ga je andere dingen doen. Je zijn net gesloten inrichtingen. Ja, man, gesloten en allemaal soorten groepen en zo. Hoe was dat voor jou, die ervaring? Nee, dat was wel fire, man. Om de 4 weken andere groep, daarna opeens zit je weer ergens voor 2 maanden. Dan wordt er tegen jou gezegd, ja, je gaat terug naar je ouders of zo, maar dan laat ze je niet gaan en zo. Die jeugdzorgdingen, zeg maar. Die was wel fire, man. Voelde je af en toe opgelicht? Ja, maar er was een tijd dat ik helemaal gewoon volwassen mensen echt niet vertrouwde gewoon. Ja. Want ze zeggen je dingen, komen ze het niet na. Ja. En het is meer zo van, ja, we zeggen dit maar tegen het kind, want ja, het zou wel eigenlijk, het is wel goed. Het was wel fire. Hoe was het voor jou in die tijd om jouw mensen die je wel, jouw omgeving te kiezen eigenlijk? Je vrienden, mensen die je denken, jou kan ik wel vertrouwen. Was dat moeilijk of was je meer op jezelf? Ik was meer een beetje op mezelf. Sowieso, kijk, ik ben een guy, ik maak heel makkelijk vrienden en zo, ik ben gewoon sociaal. Ja, maar het blijft op een bepaald level, zeg maar. Ja, toch? Je gaat sowieso, je kan niet je problemen gaan uitleggen aan iedereen, want je weet, je gaat over 4 weken zien ze toch niet meer. Ja. Dus het heeft geen zin om, zeg maar, echt mensen te gaan vertrouwen en zo, echt persoonlijke dingen te gaan bespreken, want je gaat ze toch niet meer zien. Wat zijn de mooie herinneringen die je hebt aan die periode, zeg maar? Ja, het was wel gewoon chaos, man. Het was wel gewoon, ja, sommige dingen waren wel gewoon lauw, zeg maar. Je hebt heel veel vrijheid. Ja, je zit gesloten, maar tegelijkertijd kan je wel heel veel dingen doen. Ja. Ik haatte naar school gaan, dus ik ging ook niet. Zulke soort gewoon kinderdingen. Ja. Die onzinnige dingen die je gewoon dan wel lauw vindt, zeg maar. Ben je uiteindelijk wel gegaan naar school? Gewoon na dit allemaal. Ja, of maar je zegt dus je ging niet, maar nee, maar ik daarna ging opgepakt? Van... Ja, daarna kwam ik op mijn moeder wonen, toen moest ik wel naar school, maar toen ging ik ook, die licht met hoofdpijn had en zo. Ik ging 1 keer per week, misschien 1 keer in de 2 weken en zo, zulke soort dingen. School was niks voor mij, man. Want ik weet, zeg maar, met die ding die ik nu doe, zeg maar, ga ik groot worden toch? Dus ik heb geen score nodig. Je hebt ook niet het gevoel dat je het hebt gemist? Nee, man. En nu ga ik wel weer naar school, want ik vind, zeg maar, dat ik wel een diploma moet hebben. Je weet het, voor later, dan kan ik tenminste tegen mijn kinderen zeggen, zie papa, ik heb wel dit bereikt, maar hij is wel naar school gegaan. Daarna. Je weet het. Maar hoe was het leven in Cura dan, man? Oh, toen was ik klein, man, maar ik kan me dat niet echt herinneren. Ik weet wel dat, zeg maar, we hadden niet echt heel veel geld of zo. We waren wel echt gewoon broke gewoon, dat weet ik wel.
was geen geld daar. Dus het was meer survivalen, maar echt specifieke dingen kan ik je niet zeggen. Dus van hosselen weet je wel Ja, man. dat moet. Buiten spelen elke dag, zo'n soort dingen. Heb je daar ook op school gezeten? Ja, natuurlijk denk ik dat je daar op school hebt gezeten. Ja, maar ik kan me niet meer herinneren welke Nee, hè? zo al die dingen. Maar kan je wel ongeveer het verschil herinneren van de school van daar en hier? Nee, man. Nee? Nee, man, niet echt. Dus, Wat was het moment voor jou dat je denkt van hé, nu moet ik wel gaan bewegen man, ik moet iets gaan doen? ik was 17 man. En ik woonde, kijk het begon echt heel dichtbij te komen. Ik woonde toen op kamers. En ik had toen die begeleiders en ze zeiden tegen mij, ja, je moet gaan werken en zo, je moet dit en dat gaan doen. En dan op een gegeven moment dan word je gewoon gepusht om wel echt iets te gaan doen, zeg maar. Ja. Want ik deed eerst echt helemaal niks gewoon. Ja. Op een gegeven moment, toen moest ik bijbaantjes gaan zoeken en zo. En ik zie, dit is niks voor mij bro, ik hou niks vol. 2 dagen werken, dan ben ik het al zat, word ik ontslagen en zo, zulke soort dingen. Dus toen dacht ik, weet je wat, ik moet wel echt gaan bewegen. Je weet toch, ik moet echt iets gaan doen, zeg maar, wat ik gewoon leuk vind en wat ik kan doen als werk uiteindelijk. Ja. Ja. Wat voor bijbaantjes had je? Ik werkte bij de Domino's voor 2 dagen. 2 dagen? Ja, man. Zo dat? Want het regende gewoon, ik wil echt in de regen gewoon. Ze zien ik kom helemaal nat binnen, maar ze laten me gewoon daar binnen. Ze laten me gewoon bezorgen? Ja toch. Bezorgen is niet die mogen. Daarna, Van Haren was ook een winkel, schoenenwinkel toch? Hoeveel dagen? Ja, dat was 3 weken, maar zeg maar, één keer per week zeg maar. Oké, ja. Maar toen ging ik ook gewoon weg man. Kan niet man, je staat daar de hele dag, je doet niks. En dan moet je schoenen die rechts staan, moet je recht gaan zetten en zo. Dus dat is het ook. Toen ging ik naar JD. Maar hun hadden me ontslagen omdat dat was zeg maar, dit is laatst. Ik had gewoon stage eigenlijk nodig, maar ja, ik had bijvoorbeeld bijbaan gezet. Ik dacht, goed, ik doe het maar gewoon. Ja. En van daaruit ga ik gewoon een stage maken, school weer begonnen, dat was in de vakantie. Ja. Maar ze hebben me ontslagen omdat ik zeg maar het nieuw heb met mentors en zo. Dus voor nu is het zeg maar sowieso moeilijk om te werken zeg maar. Oké, ja. Ja. Dat weer. Dus dan moet je pizza, je hebt net wat bezorgd, het regende, je komt binnen helemaal nat, ze zeggen je moet weer weg. Ja, maar je moet weer gaan werken en zo. No. Je moet geen steentje drinken hebben. Ja, snap je bro. No, het was om in koud ook hè. Ja man, bezorgen, dat was niet die mo. Ik ga niet bezorgen, ik hou niet van bezorgen, ik hou niet van in een winkel werken en zo. Ik heb geen geduld voor al die dingen. Ja, je had het net eigenlijk, niet eigenlijk benoemd, maar je zei het ding wat ik doe. Wat is het ding eigenlijk wat je doet? Wat ik doe precies is gewoon, ik entertain mensen. Ja. Ik ben nu sinds kort ben ik ook programma maken, want ik krijg mijn eigen shows en zo. Ja. Presentator, modellenwerk, ik acteer ook. Ja. Ik heb ook series die eraan komen en films ook. Videoland. Dus ik doe gewoon zulke soort dingen. Ik doe gewoon van alles gewoon. Videoland? Je bent eigenlijk een contentmaker gewoon. Ja toch, gewoon een entertainer. Ja. Ik doe gewoon alles. Maar als we kijken, het is allemaal begonnen bij TikTok toch? Of was je daarvoor al? Daarvoor, maar het begon allemaal bij YouTube. Toen was ik 14 als het goed is. Toen maakte ik al zeg maar de eerste video's en zo. Ja. Vlogs en zo. Want hoe is het begonnen? Hoe is het begonnen bij jou? Het begon zo, kijk, ik kwam van Cura en daar ging ik altijd vissen. Ja. Dus ik kwam in Nederland en toen zag ik zeg maar zo'n YouTube kanaal, die heette Visblad TV of zo. Echt gewoon zo'n tata YouTube kanaal. Ja. Maar ik wou dat ook gaan doen, want ik hield ook echt van vissen, ik wist ook heel veel van vissen en zo. Dus ik begon dat eerst te filmen en ik zag dat gaat het niet worden gewoon. Ja. En dan begon ik andere dingen te doen, zoals vloggen en zo. Ja. En zodoende was ik daarin gestroomd. Ik stopte wel elke keer omdat mensen elke keer tegen me zeiden van je gaat er iets mee bereiken en zo, dit, dat. Ja. Heette zeg maar die tories. Daarna, ja, toen ging ik over naar Insta. Daar ging ik vines maken, zeg maar. Dus de video's die ik nu moet maken op TikTok ging ik daar maken, maar ze waren heel slecht, want ik was nog jong, ik wist niet hoe ik moest editen en zo. Werd ook tegen mij gezegd stop ook. Daarna stopte ik ook echt, ging ik weer door op YouTube, zo ging ik elke keer heen en weer. Daarna kwam daarna kwam Snapchat en toen blaasde ik op me. Op Snapchat gewoon. Op Snapchat? Ja, met dagelijks leven gewoon. Oké. Als we nu kijken bijvoorbeeld je TikTok filmpjes. Yeah. Daar heb je wel 2 voorbeelden. Ouders. Ja man. Ja man. Ja maar ik weet niet hoe dat is gegaan. Volgens mij, ja, eerst deed ik het met broertjes en zusjes en zo. Ja. Dat ging al goed, maar ik dacht, weet je, laat me ook een maat doen. Want kijk, ik weet heel veel van dat toch. Gewoon heel veel dingen meegemaakt en zo met mijn ma en zo. Sowieso die video's die ik maak, ze gaan niet allemaal precies over mij. Maar het is gewoon. Maar je weet toch, ik weet niet, het is gewoon fat man.
ouders nadoen en zo. Dus gewoon, en het is ook echt herkenbaar voor de meeste mensen, je weet toch? Want hoe bedenk jij je sketches of video's? Zo, nee man, ik word gewoon wakker en ik heb opeens een idee man. En dan ga je het uitwerken? Ja man, ik zie het gewoon voor me gewoon, hoe ik de video wil hebben, gewoon wat ik zelf fouten zou vinden. En dat ga ik gewoon maken. Ja man. Hoe lang duurt dat? Een video maken. Ja. Een echte goede sketch zeg maar, kan het filmen alleen is een uurtje. Of soms wel 2 uurtjes. En dan het editen erbij is ook weer is meestal wel gewoon echt strak een uur. Dus 3 uurtjes ongeveer. 2-3 uur zo. En alles doe je zelf gewoon? Ik doe alles zelf. Ik wil ook niet eens dat andere mensen voor mij doen, want ik wil dat het is zoals ik het zo. Ja, toch? Zo man. Waar hoop je naartoe te gaan uiteindelijk? Wat is jouw doel? Uiteindelijk wil ik gewoon een eigen platform gewoon. Zoals RTL en zo, je weet toch? Zo'n platform waar ik zeg maar verschillende programma's en zo kan bedenken. Ja. En waarbij andere mensen erin gaan spelen, zodat ik uiteindelijk in de achtergrond ben. Oké, ja. Want ik wil niet voor altijd op social media blijven. Ja. Regisseurachtige... Ja, toch? Nieuwe John de Mol. Juist, ik wil het net zeggen, gewoon een John de Mol. Zoiets, je weet toch? Dat is echt wat ik echt wil, zeg maar. Dat is je plan? Ja. En hoe lang heb je jezelf gegeven om dat te bereiken? Om dat te bereiken heb ik wel, ik denk tot mijn 40ste of zo. Dus ik denk 20 jaar zo. Okay. Om het echt groot te hebben en zo. Maar ik heb natuurlijk ook andere plannen, meer plannen, die wil ik wel binnen 5 jaar zo. Zoals, ja. Uiteindelijk wil ik wel, ik wil ook andere dingen, zaken. Ja. Zoals ossos gaan bouwen en zo, dat gaan verhuren en zo, zulke soort dingen. Zulke soort losse plannen. Ja. Die wil ik wel binnen nu en 5 jaar gaan doen. Niet in Rotterdam, want nee, op Cura en zo. En toch gewoon op landen waar het gewoon goedkoper is, zeg maar, ook om te bouwen en om te verhuren en zo, zulke soort dingen. Niet vaak naar school gaan, maar toch wel. Ja, broer, ik weet het, ik heb alles gewoon geleerd via is gewoon algemene kennis, bro. Waar is die creativiteit ontstaan bij jou? Die had ik altijd al, man. Toen ik klein was, toen deed ik op pruik en ze voor mij op en zo ging ik gewoon. Ja, toch? Voor de spiegel. Nee, gewoon, ik ging gewoon mijn ma en mijn zusjes en zo en gewoon soms vrienden en zo laten zitten. Ging ik zeg maar gewoon een theatervoorstelling. Nee joh. Ja man. Ja? Ja, toen ik klein was al, man, deed ik dat al gewoon. En zo is het eigenlijk gewoon ontstaan. Je hoopt ook dan goede films te spelen. GTST? Of zo? Nee man, nee man. En zoiets. Nee, novella niet. Ik zou wel even films willen spelen. Ik heb wel een serie, heb ik net gedaan. Ja? Maar ik weet niet, een serie is wel film, man. Ik vind het niet zo lang. Nee? Je bent het hele jaar. Vastigheid toch? Ja, is wel zekerheid. Is wel zekerheid, Ja, maar. dat ze je doodmaken of zo. Ja, het is meer zo van. Het is hard en zo, je weet, aan het begin, maar het is zekerheid, dus je zit vast aan dat, je weet toch. Ja. Je kan niet zomaar nog een serie erbij gaan doen. Of 2 verschillende series. Ik zou het liefst wat ik wil is gewoon een film, zeg maar, dan is het na een periode is het gewoon afgelopen. Ja, klopt. Dan doe ik weer de volgende iets, je weet toch. Als je serie speelt, misschien weet je dit al, mag je dan zelf bepalen bijvoorbeeld hoe jouw haar eruit ziet of nee, man. mag je scheren, niet zomaar knippen, mag dat niet allemaal. Mag niet zomaar. Daarom, ik wil dread zetten eigenlijk. Maar wat gebeurt er? Ik was in die serie gekomen gewoon met mijn haar zo. Ja. En toen iets korter, maar ik mag het wel gewoon laten groeien, gewoon groot. Ja. Maar nu moet ik het zo laten tot wanneer het is afgelopen. Ja. Nee, dat is nog 3 maanden gewoon. Je mag niet gaan draaien. Ik mag niet gaan draaien, niks. Ik heb het al een paar keer gedaan en opeens, ik heb gehoord, ja, je moet het weer openmaken en zo dit, dat, want ja. Dat is wel realistisch toch? Ja, dat is wel... toch? Andere koe. Ja, maar ik weet het, ze willen gewoon die standaard. Ja, standaard beeld, ja. Ja, man. Wat als je tegen jou zegt, we hebben nu een scène waar je haar gaat knippen, man? Nee man, onmogelijk. Nee man. Dan neemt hem ga niet. maar zitten. Ja, sowieso. Ben je gek. Nee, Zou je dat niet doen? Nee man, nee man. 1 miljoen? Ja, dan sowieso. Worden die aangroeit terug. Tuurlijk broer, voor een goede bedrag doe ik het sowieso, maar niet als ik al lange dreads heb en zo, dan ga ik het ook niet doen bro. Dan niet? Nee. 5 miljoen? Nee Om je dreads te knippen? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Nee man, mag je al zeggen wat voor een serie nu of is dat nog een beetje geheim? Nee man, het is niet
verstandig over. Je krijgt zeg maar zo'n zwijgenplicht toch? Ja. Waar je aan moet houden en zo. En die boete is gek. Het is wel een Nederlandse serie. Ja man, uiteindelijk komt het wel op video naar. Oké. Dat wel. Maar het is wel echt gewoon, het is wel echt een tata-serie. Dus ik denk niet echt dat mensen, zeg maar, onze mensen zeg maar, zo zouden naar kijken. Zeg maar, denk ik. Ja, nu misschien wel omdat ze weten dat jij erin zit. Ja, ik zit erin, maar bro, je gaat mij niet, het is niet alsof ik de hoofdrol heb, zeg maar. Oké, Ik heb gewoon een bijrol. Je ziet me wel in elke aflevering, maar het is wel echt gewoon Hollands gewoon. Heb je moeten leren acteren? Korte cursus of iets moeten doen? Nee man, ik deed het gewoon allemaal eigen goed. skills. Ja man. Van wie heb je dat? Of van jezelf man? Ja, van mezelf. Geoefend? Ja, maar gewoon van mezelf. Want ik ken niemand om me heen die doet wat ik doe, zeg maar. Dus het moet wel gewoon van mezelf zijn. Zijn er nu struggles die je meemaakt? Dingen die je misschien dwarsbomen denken. Het enigste wat mij een beetje stoort is zeg maar dat, kijk, ik ben nu zeg maar bekend geworden, toch? Ja. En vrouwen. Nee, dat soort dingen. Die storen hem niet hoor. Ja, die storen mij sowieso niet, je weet toch? Maar, zeg maar, het ermee omgaan vind ik wel nog steeds wel een beetje moeilijk. Ja. Want zeg maar, opeens, ik kan niet meer alles posten, ik kan niet meer alles zeggen. Iedereen die bemoeit. Ja. Dat is wel een nadeel gewoon. Ik wou dat vroeger altijd gewoon bekend zijn en zo dit dat, maar nu ik merk gewoon wat bekendheid zeg maar, die stoort je wel. En mentaal is het niet gewoon gezond. Want je moet gaan leren zeg maar met wie je om kan gaan en met wie niet. Mensen gaan echt heel aardig tegen je doen, gewoon puur omdat ze echt iets van je willen. Ja. En soms doen ze dat zo goed, je hebt het niet eens door. Ja. Je geeft ze wat, ze willen meer. En als ze zien dat je zeg maar niet heel veel meer geeft, dan gaan ze opeens. Hoe ga je daarmee om? Dat is een beetje moeilijk man. Kijk nu, want ik had laatst een mattie zeg maar die echt gewoon gebruik van me had gemaakt zeg maar. Van Mattie? Ja, ik zag hem echt als een mattie zeg maar. Maar hij zat gewoon echt gewoon, ik weet niet. Ik maakte zeg maar deuren voor hem open, hij ging daar doorheen en eindstand ik hoorde niks meer van hem zeg maar. Zo'n soort dingen. Ja. Dus wat ik heb gewoon besloten om gewoon met bijna niemand meer om te gaan of zeg maar een echte sterke band te hebben. Behalve met de mensen die ik al ken sinds Weebeek. Ja. Gewoon, ik hou mijn cirkel gewoon heel klein. Ja. Hoe lang heb je erover nagedacht dan? Toen wij je vroegen voor een interview? Nee, maar dat was wel gelijk man. Of je het wel of niet? Dat was wel gelijk man. Dat is puur omdat kijk, ik hou ervan om mensen ook te supporten en zo. Ja. En als ik zie zeg maar dat mensen iets anders doen dan de rest, dan wil ik altijd meedoen. Ja. Want dat heb ik wel gezien. Je hebt wel veel samenwerken met andere mensen die een beetje ook in de scene bezig zijn. Zo. Ja man, dat is ook echt wel sinds kort gewoon. Want ik zou ook echt met niemand samenwerken, gewoon puur omdat ik wil eerst echt alles doen op mijn eigen chest, wat ik niet ga horen van ja. Door hem. Door hem, ja toch? Ja. Maar uiteindelijk dacht ik zo van, weet je wat, ik heb nu ook gewoon mijn naam, iedereen weet al wat is, dus ik kan gewoon doen wat ik wil doen. En ik doe het ook echt met een bepaalde groep mensen. Ik zag dat je kan nu een sopje Galia maken voor ons. Ja man. Ja, Junior man. Ja, maar die man hij is gewoon een goede mentor, je weet toch. Die man, met hem kan je goed praten en zo. Zijn vrouw ook. Ze zijn gewoon top mensen. Dat zijn echt gewoon nette mensen, je weet toch. Maar weet je nog hoe het moet? Tuurlijk. Sopje Galia. Kan wel lager. Ben je nu op jezelf trouwens? Als ik op mezelf Ben je op jezelf? Als ik op mezelf, ja man, al 3 jaar nu man. Je kookt alles zelf. Ja man. Wat was je avond? Wat was je, Wat ik ga heb vandaag niet meer koken denk ik. Vandaag gewoon bestellen man. Dat is wel iets dat ik bestel wel veel man. Ja? Ja. En als je kookt, wat kook je dan? Meestal is het gewoon Nederlands of Antilliaans? anti man. Of su. Moxamiti. Ja? Zie arroz Je flipt dat zelf? Ja, tuurlijk. Ja, thuis bezorgen en dan gooi je in de pan. Hey boy. Nee. Ik heb gekookt. Ja. Als ik bestel, dan bestel ik meestal gewoon sperrips man. Je zo. Ja. Die is papaya is toch gewoon kom je koeilië. Gewoon snel eten en dan ben ik door man. Maar nee, man, ik kook wel heel veel dingen zelf man. Dus, Hoe is het voor jou om alleen te wonen? ja, het is gewoon simpel. Het is saai want je woont alleen toch. Je hebt geen mensen. Ja, je bent ook gewend in een drukkere omgeving zeg maar te verblijven. Ja toch. Maar het is, ja ik weet niet, nu ben ik het wel gewoon gewend. Het is gewoon chill man. Dus also, ik kom thuis wanneer ik wil, ik kook wanneer ik wil. Geen man die mij zeggen, ik mag om 9 uur niet meer koken en zo. Ja, dat is gewoon zijn. Is het leven niet voor jou in Nederland met al die dingen die je moet betalen, dingen die omhoog gaan en laten doen? Oh, die is zo hard man.
Of ja, hard, ja, het is gewoon... Is Ja, je stress? niet echt. Niet echt die stress van maar... Oh, die is goed. Het is gewoon... Zo goed op weg. Ja, het is er gewoon. Maar het is Die wel... deals regelen dat. Ja, maar die is regelen zo. Ja, die is, maar het is wel gewoon... Ja, je moet wel gewoon nadenken met wat je koopt. Je kan niet zomaar meer... Net als 2 jaar geleden iets kopen, zomaar. Ja. Maar morgen is ook nog een dag, weet je toch? Ja. Dat wel. Morgen is ook nog een dag. Het is niet alsof je alles in één keer kan spenden. Wat heb je met je eerste money gedaan? Die je op social media hebt verdiend? Maar mijn eerste grote moet gaan. Ja, je eerste grote money hoor. Ja, ik ging het gelijk spenden, man. Dus, Wat, was bij gelijk op. Zeilstraat? Nee, man. Bij je korf? Ik koop geen... ik koop niet zomaar dure dingen. Nee? Ik ging toen met mijn wijf ging ik gewoon uit eten, man. Elke dag. Ja. Dingen voor haar kopen, gewoon. Dingen voor mijn zusjes en zo. Gewoon zo'n soort dingen. Maar het was gelijk op, man. Het was gelijk weg. Je hebt het wel een soort van goed gespend. Op je Maar eigen mensen waar je mensen. omgeeft. Ja, dat Ja. sowieso. Dus ik ga niet spenden aan een tas of zo. Nee, man. Ik ben sowieso heel moeilijk als het gaat om spenden, man. Ik spaar echt heel goed, gewoon. Of ja, ik doe mijn best, want ik ga wel heel vaak uit eten. Ik doe wel heel veel dingen met mijn familie, gewoon dat wel. Maar echt dure dingen kopen, dat doe ik echt niet. Ook op vakantie, zo. Dit is na de... Laat ik het zo zeggen, ik maak al bijna 2 jaar gewoon goed geld, zeg maar. Ja. Maar dit gaat de eerste keer zijn in het jaar dat ik... De eerste keer zijn dat ik op vakantie ga, na echt jaren. Oké. Ja? Ja. Heb je lang niet gezien? Nee, maar zoiets van... nu moet het wel iets van 7 jaar. Want je gaat naar Cura of Nee, ik ga naar Spanje. naar Spanje? Cura ga ik misschien... nee, niet misschien. Ik ga naar Cura in februari. Carnaval natuurlijk. Ja, ik denk dat ik pas volgend jaar echt gewoon weer uit ga, dingen ga doen en zo. Ja. Wat is het verschil tussen de Sig Michael online en de Sig Michael offline? Dus Sig Michael offline is gewoon... Ik ben echt totaal niet sociaal. Kort blondje. Ja. Ik ben echt heel zwart-wit gewoon. Je weet toch? Ik doe niet aan uitzonderingen, ik ben gewoon heel strak gewoon. In het echt. En heel saai, ik doe echt niks. Zwart-wit in de zin van? Kijk, op social media zeg maar, als ik zeg maar moet samenwerken met mensen of als ik zeg maar met mensen in contact kom via social media of voor social media, dan kan ik mezelf aanpassen aan dingen. Ja. Maar in real life niet, dan is het gewoon zo of zo. Oké, ja. Dan zeg je ASND. Ja, Maar in het eigen leven zeggen, nou, offline. Ja, toch? In het echte leven, broer, maar ik ga niet eens... Nee, man, ik wil niks van je weten, man. Ja, tenzij je bij me hoort, dan. Ja. Maar in het echt ben ik echt niet zo... Nieuwe vrienden maken, zit niet van jou in. Nee, maar niet meer, man. Nee, man. Ik voel het ook niet meer, je weet toch? Vroeger deed ik het altijd. Vroeger had ik ook echt het gevoel dat ik vrienden nodig had en zo, je weet toch? Maar je had het er net over, je bent laatst genaaid door een mattie eigenlijk. Ja. Hoe ben je ermee omgegaan? Ja, Wat heb je gedaan toen je erachter kwam? Ik had hem gewoon gelijk geblokkeerd, want ik had het gewoon gelaten voor wat het is. En ik laat God zijn werk doen. Ja. Ik ga niet met hem in discussie, ik ga met niemand in discussie. En dat is gewoon hoe het gaat, man. Waarom dacht je niet, ik ga even in zo'n strap ga ik even Maar, Omdat, weet je waarom? Want kijk, het is zo. Ik heb heel veel goede dingen voor hem gedaan, zeg maar. Maar ik ben geen guy die zeg maar daar een probleem om gaat maken. Als ik dingen doe, doe ik het uit goede hart. Ja. En ik laat het dan gewoon voor wat het is. Maar je hebt hem wel even duidelijk gemaakt voordat je hebt geblokkeerd van... Nee, maar niet eens. Nee, man. dat niet eens. Man, ik ga niks zeggen. geen man. energie aan Nee, spel. nee, niks man. Als je dit precies ziet, dan weet hij. Dan weet hij, broer. Ja. Daarom ben je geblokt. Ja, toch? Je mag meeliften, broer. Het is niet, ja. Laat het gewoon zo, man. Dit is je geen pijn? Want Nee, je niet. zag maar, diegene als een mat. Ja, ik kijk, teleurgesteld of zo. Ja, kijk, wat teleurgesteld, want je gaat dan wel denken van vaker, je weet toch? Ja. Je ziet mij ook, ik voel je met heel veel mensen, broer. Je weet, ik voel alleen met jou, ga je zo'n strakjes gooien. Ja. Maar uiteindelijk, ja, dan laat je het gewoon voor wat het is, je weet toch? Het is niet alsof... Maar wat doet het met jou? Want je zei, vroeger vertrouwde je al weinig mensen. Ja, man. En nu gebeurt het wel, weer. Wat doet dat met jou? Wat het met mij doet is gewoon, het laat me gewoon inzien dat gewoon, je moet niet met iedereen fokken gewoon. Ja. Niet iedereen is een mattie, niet iedereen moet je vertrouwen op een bepaalde manier, je weet toch? Ja. Dat is gewoon, ja, dat is gewoon wat het me gewoon laat zien, dat is gewoon wat het met me doet, man. Dus Maar gewoon, ja, ik word ja. heel terughoudend gewoon. Ja. Maar ja, ik kan zeggen, wij zitten nu in een wereld
waar je te maken gaat krijgen met mensen, afspraken, mensen gaan dingen voor jou doen en andersom, jij gaat dingen voor mensen doen. Hoe ga je daarmee om? Dat is zakelijk, man. Gewoon alles zwart op wit? Of Ja, kijk. durf je nog mondelinge afspraken te maken? Ja, dat durf ik wel te doen. Maar niet privé, zeg maar. Ja. Privé is het gewoon echt met mijn mensen, maar kijk, zakelijk is het gewoon, je weet toch, dan, het stoort mij ook niet, want ik doe mijn ding alsnog. Ook al gaat die afspraak niet door, ik reken sowieso op niemand, je weet toch, dus als die afspraak niet doorgaat, dan is het niet op mij, dan is het gewoon jouw zaak, zeg maar, je weet toch. Ik stoor me echt niet aan mensen die zakelijk niet stabiel zijn of zo. Misschien kan je ons een tip geven daarin van hoe wij ons moeten opstellen als mensen op zin niet komen opdagen of afspraken niet doorgaan of zo. Kijk, heb je advies voor ons van? Nee, de advies die ik voor jullie heb, broer, kijk, wat ik doe is gewoon, broer, blokken. Ja, voor mij is het gewoon boek afgesloten, man. Mij zie je sowieso nooit meer. Maar het ding is zo, je weet, kijk, misschien omdat jullie net beginnen, dan gaan mensen gaan het met een korreltje zout nemen. Gaan denken van, deze mensen zijn ook niet zo groot. Maar wanneer jullie opblazen, dan willen ze opeens wel komen. Ja, toch, zo gaat het. Dat is gewoon precies hoe het gaat zijn. Dat was het ook bij mij. Heel veel mensen wilden niet met mij samenwerken vroeger, want ik was nog kleiner op die social media gebied, je weet toch. En niemand nam mij serieus. Maar nu opeens, diezelfde mensen willen wel opeens elke dag iets met mij gaan doen en zo. Maar nee man, bij mij ga je gewoon blokken, man. Duidelijk toch, straight. Ja, maar gewoon straight, man. Ik heb echt geen tijd. Zo moet je zijn tegenwoordig. Want kijk, ja, tuurlijk. Want ik kom afspraken na. Ja. Als je tegen mij zegt, hey, morgen hebben we die opname of dat, of we doen dit of dat. Of die afspraak, ik ben daar. Misschien ben ik wel laat, maar ik ben daar. Weet je? Als er last minute wordt gezegd, nee, het kan niet toch zo of dit of dat, bro, dan nee man, dan moet je bij mij nooit meer komen. Tenzij het echt een reden is, weet je, als het echt een reden is die useful is. Dus je wilt huizen kuren bijvoorbeeld over eilandjes en zo. Je wilt de nieuwe John de Mol worden of zo. Hoe wil je dat voor elkaar gaan regelen? Je hoeft hem niet alles te vertellen, te verklappen, want ze zijn boos. Hoe ik het wil doen? Ja, maar zo, zeker. Daar is het altijd denken zo. Kijk, hoe ik het wil gaan aanpakken is gewoon, zeg maar, makkelijk gezegd, is dit zeg maar. Want TikTok zeg maar heeft me laten groeien, dit is nu mijn main. Maar uiteindelijk wil ik overgaan naar programma's waar ik in meespeel. Wil ik ook achter de schermen weten hoe het daar zo werkt en zo. En daarna wil ik voor mezelf gewoon beginnen. Zeg maar, net zoals ook in een bedrijf. Je gaat gewoon in een bedrijf, je gaat ergens werken, bijvoorbeeld bij Mackie. Je weet hoe het gaat in de horeca. En dan begin je zelf iets. Door je werkervaring, zeg maar. Dat is gewoon precies hoe ik het wil doen met dit. Zeg maar. Die ossel, zeg maar, bouwen, dat wil ik. Bijvoorbeeld, dat is iets apart. Dat wil ik gewoon al het geld ervoor hebben gewoon. En dan wil ik gewoon met mensen gaan zitten die echt verstand hebben ervan. En ook gewoon mensen uit mijn kring die er verstand van hebben. En dan zo wil ik gewoon iets neer gaan zetten waarbij iedereen gewoon eet. Dus uiteindelijk wil ik niks doen voor mezelf alleen. Ik wil wel gewoon dat iedereen om me heen wel gewoon groeit. Gewoon. Dat wil. Dat is wel mooi gezegd. Ja. Je wilt het niet zelf doen, maar je wilt ook zorgen dat die mensen die je helpen, dat zij ook... Sowieso, iedereen om me heen die moet sowieso eten uiteindelijk. Want dat is wel iets wat zeker voor mij is. Ik doe nu alles op mezelf nu, maar uiteindelijk wil ik iedereen erbij betrekken. Ja, die situatie die je hebt meegemaakt toen je jong was tot nu toe, wat zou je meegeven? Wat ik zeg, kijk, uit mij is gewoon uiteindelijk, ja, wat ik ze zou meegeven is gewoon, zo, die is moeilijk man, even denken. Wat ik zou meegeven is gewoon dat je moet weten wanneer je mondig moet houden om te leren. Dat is wat ik niet heb gedaan. Ik kan niet leren, want sommige dingen die mensen zeggen, die zijn heel belangrijk gewoon en die moet je gewoon onthouden. Maar niet alles natuurlijk, want heel veel dingen, in mijn situatie waren heel veel dingen gewoon bullshit. Maar weet gewoon wat je moet leren en neem alles mee en focus je gewoon op je eigen doelen. Dat is gewoon het ding. Want in mijn situatie, mensen gaan zeggen wat je moet doen, hoe het moet gaan. Ze willen dat je gaat leven zeg maar zoals hun het willen, maar dat is niet. Ja, toch? Als je groter denkt, moet je gewoon groter leven, moet je gewoon groter. Wat is de grootste fout die je online hebt gemaakt, ooit? Ja, er zijn er wel een paar, man. De grootste fout die ik vind is dat ik mijn vriendin heb laten zien. Want iedereen is gaan bemoeien. Daarnaast heb ik ik wil zeg maar echt heel graag bekend worden vroeger. Dus ik ging echt heel veel dingen doen voor onbekend te worden ook gewoon. En ik ging me daarin gewoon meeslepen.
Wat zei je? Dat is niet voor jou, toch? Nee. Ik ging me daar gewoon in mee laten slepen en zo. Het steeg een beetje te veel naar me over en ik heb heel veel bullshit gewoon gedaan. Onnodig, onbekend te worden, maar het werkte toch uiteindelijk niet. Dus ik ging... Ja, maar die dingen zijn wel viraal gegaan. Maar het is wel fucked dat ik dat heb gedaan. Dat is wel gewoon te veel. Wat is je beste stap ooit? Online? In deze auto stappen, sowieso. Ja. Daarnaast... Mijn beste stap is dat ik over was. Nee, mijn beste stap online was dat ik wel over was gaan naar TikTok. Oké, ja. Ik ging al hard op andere platformen, maar toen ik TikTok ging doen, toen ben ik dan, want ik had een ex zeg maar. En zij zei tegen mij, doe dat gewoon. Maar ik wou het niet doen, want ik zag toen die tijd, zag ik alleen mensen dansen en zo. En ik ga niet dansen en zo op TikTok. Je weet toch, ik ga dat niet doen. Dus... Hoezo niet? Oh bro, die TikTok dansjes. Ik wil niet standaard zijn als de anderen. Mijn content moet mijn content zijn gewoon. Je weet toch? Dus ik dacht gewoon, iedereen doet daar hetzelfde, ik ga dat niet doen. En toen opeens deed ik het toch en toen ging het gelijk viraal. Dus de video ging gelijk kwijt. Merk je wel een waardering? Voel je een waardering? Ja man, ja man. Veel Echte mensen. waardering heb ik dan wel echt ook. Ja. Mensen die echt meedoen. Mensen die echt, ik heb wel mensen die echt gewoon heel... Ja, je weet, kijk, ook voor de Antillianen zeg maar, er valt niet heel veel te kijken. Ja. En nu hebben ze iets om naar te kijken, je weet toch, in plaats van alleen maar een opa of een nee toch? Ja. Die scheldt en zo de hele dag alleen. Ja. Heb je nu ook een guy, net zoals Steve, shout-out naar Steve ook, die wij brengen gewoon positieve content naar buiten. Ja. Je weet toch? Er is daar alleen maar hetzelfde. Dus er zijn wel mensen die echt gewoon heel blij zijn dat we dit doen gewoon. En ik zie het ook echt, want er komen ook zo mensen huilen en zo. Ik zie je het echt en zo blij. Ja? Ja man, dat is wel lauw man. Kinderen en zo. Ga weg van mij man. Nee. nee, ik hou van mijn fans man. Yusuf, ik hou echt van mijn fans man. Hun zijn... Ja man, ik heb wel fans man, dat wel. Het is raar om te zeggen. Ja, het is mooi, het is mooi. Ja bro. Letterlijk gisteren nog op Snapchat, ik ging mensen beginnen weer met volgen en zo. Je ziet dat echt mensen worden echt blij. Gaan je moeder laten zien, gaan me bellen, laten ze je moeder zien. Kijk, ik ben met hem en zo. Ja? Ja, dat zijn wel lauwe dingen toch. Ja. Dus ik voel die waardering wel gewoon voor het werk die ik doe. Zeg Michael. Hij zie je. Waarom gebruik je je eigen naam in sketches? Dus wanneer je moeder Barry... Zeg Maaike! Nou kijk, dat was zo begonnen. Kijk, ik keek naar een interview van een guy. Ja. En hij zei gewoon in een interview dat hij wilde gewoon dat mensen zeg maar zijn naam echt gewoon... Hij wou zijn naam echt de mensen over stoppen gewoon. Juist, ja. Maar hij deed het niet op mijn manier, hij deed het gewoon op zijn eigen manier gewoon. Ja. Door iedereen te connecten en zo. Maar ik wou dat niet doen. Ik wou gewoon echt gewoon dat mensen gewoon gingen onthouden gewoon Steve Michael de naam. Dus als ze... Dat moet een merk worden. Ja toch? Ja. Dus ik wil gewoon mijn naam in iedereen's hoofd stoppen gewoon. Ja. Dus als ze mijn naam horen, moeten ze gelijk al lachen gewoon. Ze weten gelijk, oh ja, dat is van die en die video. Je weet toch, maar niet heel veel mensen, ik ken niemand die mijn naam heeft, je weet toch. Dat is niet zoals een... Weinig. Ja toch? Weinig. Mijn overgrote ouders. Ja, snap je? Van waar komt die naam? Ik weet eigenlijk niet man, maar heeft ding bedacht. Ik ging nog googlen alles, maar die vindt alleen mijn hoofd. Ja, maar Jussi. Wat is je achternaam eigenlijk? Delanoy. Ook Is- een Is een Frans achternaam. Ja. buurman. Ja man. Is een Frans achternaam gewoon. Als je met de merk komt, dan Ja toch, je wordt het gelijk, weet je. Er zijn ook, dat kunnen ook jongeren zijn die bijvoorbeeld in inrichtingen zitten. Heb je tips voor? Ja, keep your head up man. Gewoon doorgaan met wat je doet broer en zorg ervoor dat je gewoon positief nadenkt, dat is het enige. Zou je dat leven weer herbeleven? Weer overdoen? No? Vind je dat je goed sturing hebt gekregen van de inrichtingen? Nee man, ze hebben me niks. Nou, nee man, ik heb niks meegekregen. Er is wel één persoon, die heet Sander, dat is de enige persoon die ik nooit vergeet. Een man zeg maar. Hij was wel echt wel een goede man en zo. Hij gunde heel veel, hij leerde me heel veel ook. Hij deed ook vissen, was ook zijn hobby en zo. Dus als ik stress had en zo, ging hij dat met mij doen. Ja. Dat was ook de enige persoon die echt dingen deed en zo met mij. De rest, nee man, ze deden gewoon hun werk gewoon. Je zag ook dat ze gewoon werk deden. Ze vonden het ook niet leuk om te doen of zo. Dus ze behandelden je gewoon als shit. Dat is gewoon...
In hun hoofd ben jij het slechte, dan moet jij gewoon Ja, luisteren. toch. En ja, je moet gewoon luisteren, je moet doen wat je moet doen. Want ja, hun doen ook gewoon hun werk, je weet toch? Maar je ziet niet echt, zeg maar, die liefde, echt, zeg maar. Denk je dat je iets anders had kunnen doen om dat te voorkomen? Zeg maar die periode in je leven? Denk je dat jij zelf iets anders had kunnen doen? Ja, om niet naar die richting en zo te Ja, ja. Ja, gewoon met te gedragen, man. Ik hou niet van regels, hè, van mensen. Ja. Toen die tijd. Kijk, nu kan ik een beter omgaan. Ik ben nu ouder toch, maar toen die tijd, ik was echt een vervelend kind, man. Kan ik tegen regels. Als mensen iets zeggen, dan werd ik gelijk opgefokt en zo. Je weet, zo'n soort dingen. Dus ik was echt een vervelend kind, dat wel. Ik was echt gewoon ongehoorzaam, zeg maar. Als ik dat anders deed, was het misschien wel anders. Het was misschien wel anders gelopen. Liever dat dan vastzetten, toch? Ja, maar dat zeker weten. Gevangenis. Ja, dat zeker weten. Je hebt zeg maar nu TikTok. Ja, laat me TikTok als voorbeeld noemen. TikTok en dan heb je tv. Is er iets wat daartussen zit? Tussen TikTok en tv, voordat je daar komt? Voordat ik daar kom? Ja, in het algemeen. Voordat iemand vanaf TikTok naar tv komt. Is er iets wat je in het midden kan doen? Als bruggetje, zeg maar? Theaters. Ja, ik heb echt geen idee, want TikTok en tv is echt heel anders, toch? Ja. Kijk, wat ik zou doen is YouTube, zeg maar. Want ik denk echt dat tv over een paar jaar, dan gaat niemand met tv kijken. Ja. TV gaat echt dood. Ik heb laatst ook mijn boxen uitgedaan. Dus Ja, geen toch? abonnement meer. Nee, ik heb niet eens tv thuis, maar ik heb alleen gewoon internet gewoon en ik heb wel een tv thuis, maar zeg maar. Ja. Niet. Ik ga geen RTL 4 en zo Ja, kijken en zo. ja. Ja, toch? Wanneer reclame komt moet je wachten, want tot de kamer voorbij is en zo. Ja. En als ik nieuws wil, bro, voordat nieuws uitkomt op tv heb ik het al gezien op YouTube. Ja, weet je toch? Of Facebook. Ja, toch? Dus het is, nee man, tv niet man. Een bruggetje daartussen, ik weet niet, YouTube denk ik gewoon man. Want ik wil YouTube toch wel, hè? gaan doen. Ja man. De platform die ik later wil is ook echt op YouTube, zeg maar. Oké. Of op een website gewoon. Ja. Wel online. Wat is weer onze Antillianen, man? Antilliaanse jongeren misschien. Ja man, ja. Zodat zij ook misschien later met goede ideeën zoals jij kan kunnen komen. Ja, weet je wat ik denk? Ik denk er zijn gewoon heel veel Antillianen gewoon. Ik weet dat er heel veel Antillianen zijn die heel veel goede dingen kunnen doen. Maar ik denk niet dat er echt, zeg maar, de platform ervoor is, als je begrijpt wat ik bedoel. Of dat. Want ik praat nu ook, zeg maar, met een goede maat van mij, Nixon. Ik weet niet of jullie kennen je Nixon. Joseph? Ja, toch? Ja. Bro, hij legt dingen echt mooi uit, zeg maar. Hij zegt, zeg maar, ook zo van dat. Als Antillianen op Curaçao een idee hebben, zeg maar, Ja. de ABC-land überhaupt, dan wordt er wel gezegd van, oh ja, dit, dat. Maar niemand doet er echt iets aan. Je weet toch, niemand doet er iets mee, zeg maar, met het idee. Of mensen gaan zeggen ze van, ja, jouw idee is lauw, maar dat ding wat je gisteren hebt gedaan, dat is ook lauw. Ja. Mensen willen alleen maar hetzelfde zien, soort van, als je begrijpt wat ik bedoel. Daarom, ik denk dat heel veel mensen wel gewoon een goed idee hebben, maar ze moeten het gewoon uitwerken. Gewoon doen, gewoon. Kijken waar het belandt. Ja, toch. Want ik weet zeker gewoon dat heel veel mensen wel... Ja, er lopen sowieso veel talenten rond op Cura, denk ik. Ja, toch. Er zijn genoeg, man. Ik ken echt genoeg. Alleen ze moeten het gewoon doen. Dat is het enigste gewoon. Opstaan en doen gewoon. Stel voor jij zou met een plan komen of zo. En mensen zeggen nee, man. Dat gebeurt altijd. Voor jou er zijn ook anderen die dit doen of een soort gelijk. Dat gebeurt echt gelijk bij mij altijd. Mensen gaan tegen mij Demotiveert jou niet? Demotiveert jou niet? Nee, man. Want uiteindelijk, ik weet gewoon dat als ik iets doe, is het voor mijzelf. En ik bereik er sowieso wel iets mee. Moet wel. Het kan niet zo zijn dat het niks wordt. Want als je er echt zelf in gelooft, dan je weet het toch? Klopt. Ja. Dan gebeurt uiteindelijk toch wel iets waarvan je denkt. Uiteindelijk, kijk, bijvoorbeeld net zoals die Instagram, TikTok, alles wat ik doe nu. Aan het begin had ook tegen mij gezegd stop, want je ziet uiteindelijk wordt niks en zo. Je bent een cloud chaser, je gaat niks ermee bereiken. Ja. Dit, dat. En kijk mij nu. Het gaat gewoon goed, het gaat lekker. Heb je nog zulke mensen om je heen? Nee, maar niemand praat, dat kan niet. Niemand kan niks tegen mij zeggen, bro. Zie dat het lekker gaat, bro. Niemand kan niks tegen mij zeggen.
Sowieso. Maar ik snap wel, ja, ik ben natuurlijk wat ouder dan jou, denk ik. Ja. Ook denk ik weet het. Ik ben 20. Ja, ik ben ouder dan jou, ik weet het. Ik ben 34. Maar Ja. soms doe ik ook, soms heb ik gewoon zin om sketches. Ik hou ook van dat acteren en films en zo. In ieder geval. Soms Ja. maak ik ook dingen en dan denk ik, sommige mensen reageren van, wat ben je allemaal aan het doen? Of lekker een paar jaar zo. Dat is altijd aan het begin, maar zulke soort mensen moet je ja. echt uit je leven verwijderen. Als jij het wil doen, dan ja, doe het gewoon. Als dat iets is wat je lekker vindt of gewoon, ja. Tuurlijk, maar kijk, het is het. jou laat Kijk, viben. als je iets doet toch wat je leuk vindt, toch? Dan de kans dat daar succesvol mee wordt is veel groter dan dat je gaat werken voor een baas of zo, of voor wat mensen zeggen. Want, zoals dit wat jullie nu doen, zeg maar, dat vinden jullie ook lauw om te doen. Ja. Uiteindelijk gaan jullie 100% hier zo gewoon succesvol mee worden, sowieso. Als je er zelf in gelooft, dan sowieso. Klopt, ja. Want... Bij wie anders krijg je gratis ritjes en Snap je wat ik doe? Snap je? Wat? Ja, je hebt al een paar dingen opgenoemd, maar waar zie je Sig Michael, dus de naam Sig Michael zelf, over 3 à 5 jaar? Shit. De naam Sig Michael, waar zie ik die op 4, 5 jaar? Ik denk, Zit ik voor de tv over 4 jaar? Kan Zie best. ik het einde van een film mede mogelijk gemaakt door Sig Michael? Ja man, ik denk, Ja? een film niet. Een film wil ik echt pas doen als ik echt gewoon... Zeg maar, wanneer ik alles heb bereikt wat ik heb bereikt, dan wil ik films gaan maken. Ja. En dan wil ik zeg maar gewoon echt heel veel geld erin gaan pompen, zeg maar. Dus daar wil ik echt voor sparen. Want de films die ik wil gaan maken, zeg maar net als Avengers en zo. Je weet het, ook zo. Ja. Fantasiefilms en zo. dat wil jij gaan maken? Ja man, Oké. met acteurs en zo. Maar waar ik de naam Sig Michael over 5 jaar, ik denk wel gewoon sowieso met mijn eigen show. Want die komt er wel echt aan. In de zin van comedy? Ja, niet echt stand-up comedy. Ja. Niet, maar kijk, zeg maar, hier is Steve Harvey toch? Ja. Hij Ja. verzint de show, zeg maar zo. Ja. Gewoon de Sig Michael show, zeg maar. Oké, Zoiets. ja. En dan elke aflevering is er een andere soort thema, je weet toch. Laat het publiek laten komen, laat ik dingen doen. Ja. Gewoon zo'n soort dingen gewoon. Uiteindelijk denk ik dat ik daar zo wel gewoon kom. 5 jaar sowieso. Maar nu al zijn dingen al in komen dingen Aan het al rollen. gedaan. Ja, toch? Ik ga bij jou werken, man. Ja, je moet niet bij mij werken, je moet met mij werken dan toch? Ik weet het. Ja toch bro, zo moet je die dingen zeggen toch? Je moet met mij werken bro, niet voor mij bro. Dat zeg ik ook tegen iedereen gewoon. Want ik ken heel veel grote mensen zeg maar nu, heel veel grote namen die nu echt heel ver zijn. Ja. En dan heb ik zeg maar, ik weet ook wat ik moet doen, gewoon ook influencers zeg maar. Laten we zeggen ook collega's zeg maar. Hun willen altijd voor mensen gaan werken, maar ik weet niet, ik zeg altijd tegen hun, maar ik moet met ze gaan werken, Ja. je weet toch? Ja. Dat is veel anders. Ik wil niet onder... Klopt. Ja toch. Ik wil niet onder een naam zitten of zo, of dit of dat. Ik wil echt gewoon met mensen samenwerken, of je weet toch, of gewoon niet man. Ik ga niet voor mensen samenwerken, ik wil echt niet. Dat klinkt wel wat beter inderdaad. Ja toch. Met- Zeg maar die... Met je samenwerken in plaats van voor je werken, je weet toch. Dat is origine. Maar volgens mij we hebben het al een beetje benoemd. Waar kunnen mensen je vinden, man? Waar wil je mensen jou vinden? Ook social media man, Sig Michael, je weet toch. Overal is Sig Michael hetzelfde. Social media, dat bedoel je toch? Ja, je mag Dus ook jij- je adres geven als je wilt. Nee. Gewoon een telefoonnummer. Je weet toch, ja, gewoon social media, gewoon Instagram, TikTok en soon ook bij Papimento TV. Dat is een nieuwe platform die eraan komt. En daar ga ik ook mijn eerste shows en zo krijgen en mijn eerste programma's die ik ga presenteren en zo. Dus die komt ook heel snel aan. Die is ook daar werk ik wel voor Nixon, maar soon is het gewoon Met. Lekker, man. Net. Er komen dingen aan, dus. Ja, maar ik kom veel Je dingen hebt aan. ambitie sowieso. Dus dat is wel mooi, man. Voordat we gaan naar de afsluitgedeelte, noem je 3 lekkerste Curaçaose gerechten en 3 lekkerste Nederlandse gerechten. Oh, Nederlandse gerechten is het enige wat ik lekker vind, is alleen stamppot man. Ja. De stamppot is sowieso... Is het echt origine. lekker? Ja man, echt lekker. Maar Antilliaans is gewoon, ik hoor dat altijd sowieso. Ja. Is dat eigenlijk Antilliaans? Dat ik Dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk het wel.
dan had de bendijen dan. Ja. Ja, ik denk ja, Sadeko Batata sowieso. Cabrito Stopba, Oambo. Sowieso. En wat je denkt, Riojo of zo? Nee, zeg ik het goed? Ik weet niet, die stellen me niet. Er is, kijk, Stopba gewoon. Ja. Alles Stopba eten. Ja, oh ja, met de goede sapje, man. Zo, allemaal bezig. Jambo? Nee man, broer. Die slijm niet, broer. Hij is lekker, man. Gek. Kijk, die smaak is lekker, maar die slijm niet, broer. ik kan niet tegen zulke soort dingen in me. Ja. Bontje? Ja, sowieso. Ja? Ja, zo. Moet je stoppen. Dus... Nederlandse gerecht, alleen stamppot. Alleen stamppot, wat ik weet, man. Ik weet weinig Nederlands. Bloemkool. Ja, man, maar dat is maar... Dat is gewoon groente. Ja, dat is gewoon die groente, toch? Het is niet echt Nederlands, toch? Ja, als je denkt Nederlands gerecht, wat denk je dan? Patatje mayo. Nee, ja. Ja, patatje of zo, denk ik. Ja, Nederlands gerecht. Ramadage. Ja, die is wel taai, man. Ik heb ook echt geen idee. Nederlandse gerechten, broer. Nou mensen, laat ons weten wat ja, het Nederlandse gerecht is. We horen het. Ja, man. Ja. Wou je nog iets kwijt, man? Maar sowieso Essen naar jullie weten, blijven doorgaan met jullie ding. Ja, als iets is, moet jullie me gewoon zeggen, sowieso. Ik hoorde net apart ding, ik ga denk ik Nixon zo meteen ook bellen eventjes. Ja. Regel je ding, man. Regel je ding, man. Nixon is... Hij is scharenboy. Nee, hij is ook goed bezig. Hij is echt goed bezig, man. Vooruit... Die man doet zijn dingen, je weet toch? Hij is ook ondernemer. Nee, hij is al lang bezig ook. Lang bezig, lang in de grind. Klopt, man. Die man is een echte zakenman, bro. Is echt een voorbeeld van veel mensen, veel antis gewoon. Hij regelt echt veel dingen onder logo. Niemand weet van niks. Ja. Bij mijn interview heb ik nieuw zo gezegd, je weet toch? Want nu mag ik over praten. Want dit is iets van 2 maanden dus mag ik niks zeggen. Ja. Nu pas, nu gaat het beginnen. Je weet, dat is een groot platform. Er gaan veel programma's opkomen, veel series, veel dingen. En alle bekende antis gewoon die je maar kan bedenken, die zijn daar. Die komen of te gast of die zijn gewoon standaard. Dus ik ben daar standaard, Trix, Steve. En nog een paar, ik ben ze vergeten hoe ze eten, maar dat is echt erg. Ja, maar mooie dingen toch, mooie ja, dingen. Man. Zo, daarom zeg ik je. Mooie dingen, man. Nou mensen, mijn naam is Dio. Ik ben Sontje. Samen zijn we gebroeders Wolf. We zitten hier met... Stig Michael. Sindeer. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer alsjeblieft. Nu. Liken, delen. Even 1 minuut stilte tot jullie abonneren. Abonneren mensen en we zien jullie in de volgende aflevering. Ga ook vooral Stig Michael volgen als je dat nog niet doet. Yes. Overal, TikTok, Insta, Snapchat. Thanks voor het kijken en tot de volgende aflevering. Ciao. Ja, Love.